traditioneel in Ierhils. Zo is dat. Als we we hebben dus een aantal normen. Die zijn door de OLS-federatie uitgevaardigd. Normen worden daar gaan we houden. Ja, en aan de hand van die normen wordt ook beoordeeld. En dan kon ze dus mooie prijzen winnen. En daar doen we het voor. Ja, ik heb het al dukker gezegd, gewoon een klein dorp Groningen zien. Het vaandel van het Hingen door Twan Meeuwissen. En keizerspaar Jelle en Rini de Jonge. En heet koningspaar Ronald Abe en Desiree Godse. Dat zien de schutters van Wilhelmina Hingen. Nou, ik denk dat ze nog niet eens aan de 1000 inwoners komen. Die zullen allemaal lid zijn van de chotterie, hè? Zo te zijn. Ja, dat wordt nog niet meer. Of ze kijken allemaal televisie, dat kan natuurlijk ook. Dat kan ook, ja. Prachtige uniformen van het Hingen. En daarachteraan die van Leverooy. Kerkdorp. Van Weert.